Een tuin is bij voorkeur een levende tuin. Een tuin waar van alles te beleven is, waar van alles groeit en rondkruipt en rondvliegt. En het is het mooiste als dat in evenwicht is. En natuurlijke kringloop, die willen we stimuleren. Maar wist je dat ook onder de grond die kringloop verder gaat? Dat ook onder de grond gigantisch veel beestjes voor ons aan het werk zijn. En wat doen al die beestjes? Nou, het organisch materiaal, zoals dit, blad, takjes, noem maar op, hout ook zelfs. Dat wordt door het bodemleven omgezet in dit materiaal. Dat noemen wij compost. Eigenlijk omgezet organisch materiaal waar heel veel voedingsstoffen in zitten, maar ook uit vrijkomen. En die voedingsstoffen worden aan de plant gegeven, aan de wortels van de planten wordt dat uitgewisseld. En die voedingsstoffen zijn heel belangrijk, want hierzonder kunnen die planten niet groeien zonder voedingsstoffen. En het bodemleven kan niet zonder het organisch materiaal wat de planten wil leveren. Dus die kringloop is constant in beweging en is als het goed is in evenwicht. Hè, zodat het allemaal elkaar stimuleert. Dus ook in de tuin moeten we proberen zo natuurlijk mogelijk te werken. En zoveel mogelijk organisch materiaal hergebruiken. Zodat de kringloop niet verarmt. Maar wat zijn dat nou voor beestjes die bezig zijn onder de grond? Nou, je kent natuurlijk wel de regenworm en de pissebed of de duizendpoot. Maar er zijn ook allerlei eencellige, allerlei soorten torretjes en wormpjes bezig. Maar ook vooral bacteriën en schimmels. En dat zijn nuttige schimmels. Nou, die zorgen ervoor dat dus de voedingsstoffen helemaal fijn worden gemaakt. Als hapklare brokken, zeg maar, voor de plantenwortels. Dus probeer zoveel mogelijk organisch materiaal te laten liggen in de tuin. Laat blad lekker verteren. En de wormen en allerlei beestjes die zorgen ervoor dat het wordt omgezet in voedingsstoffen. Zodat de natuur in balans blijft en je planten mooi groeien en bloeien. Dus doe het organisch en natuurlijk. En dat is eigenlijk de beste manier. En het bespaart je ook nog eens veel werk.